Hoi, ik ben Maarten Voorn en ik geef skateles bij skateschool Skateaway. En wij zijn hier vandaag op het middelbaar onderwijs van de school, dat weet ik eigenlijk niet eens welke basisschool staan we, of welke middelbare school staan we vandaag? Suncollege. Suncollege. Hierna hebben we nog andere scholen die we doen hier in de regio en tot en met de helft van Nederland ongeveer. En dan geven wij skateclinics aan basisscholen en middelbare scholen. Dus dat is een beetje wat we doen. Als ze gaan skaten moeten ze kniebeschermers aan en ze moeten hun ellebogen aan en helm op natuurlijk, allerbelangrijkste. En hun pols beschermd met een plaatje daarin. Dus als ze vallen, dat ze dan zo goed mogelijk beschermd zijn tegen verwondingen. En wat we ook doen om zeg maar, het evenwicht beter te krijgen, om zeg maar, beter op die skates te kunnen blijven staan, hebben we stoepjes en schantjes meegenomen. We hebben een soort wippapplank die je al in dit eerdere filmpje hebt kunnen zien of in het latere filmpje. En dan hebben we altijd nog de grotere stoepjes en schantjes, waardoor je echt in het verkeer ook heb je drempels en zo, echt een mooi beeld krijgt om te leren hoe je in het verkeer nou het beste je evenwicht kan bewaren. Ja, dat is een beetje wat we doen. Ja, we doen leuke spelletjes tussendoor en dan hebben we een heel leuk clinic wat alle kinderen altijd heel gaaf vinden en cool zoals ze dat zeggen. Ja. Oké, dankjewel. Wat hebben jullie allemaal gedaan? Geskillerd. Ja, geskillerd, ja. En hebben jullie nog iets geleerd? Ja. Dat je niet goed, dat hoe je moet vallen. Wat voor opdrachtjes hadden jullie allemaal bij het skileren? Over zo'n verhoging. Ja, zo'n verhoging, zo, ja. Moest je springen. daarover? En was dat moeilijk? Nee, want ze hield die heel goed vast. En wat voor opdrachten hebben jullie nog meer gedaan? Dat je met zo moet je benen moet doen of zo. Ja, hoe je moet remmen met de pizzapunt. Oké. Je skita zo. En wat vonden jullie het leukst om te doen? Over die hele hoge drempels. Ja. En skileren jullie zelf ook vaak? Ja. Nog steeds gewoon nu? Ja. Vroeger ook veel gedaan? Ja. En dat was voor jullie wel makkelijk zeker? Ja, best wel. Oké. Nou, dankjewel.